Friesland is een provincie van tjerken. Er staan er nou 186 en 239 daarvan binnen beneemd als monument. Dat betekent dat ze toch haar cultuurhistorische waarde van nationaal belang binnen. Maar er staan heel iets meer tjerken leeg. Een soort tjerken rekken oertallig door fusies van tjerkelijke meerskippen. En er gaan heel iets minder mensen wekelijks naar tjerken toe. Voor tjerkelijke gemeenten wordt het heel iets dreger om de gebouwen goed te onderhouden. Het verval van de tjerken luidt om een hoeken. De Stichting Oude Friese Tjerken beziekt het wat om te dwaan. Door bijzondere tjerken oer te nemen en in stand te houden. Zo voorkomt de Stichting Oude Friese Tjerken dat met de tjerken stadig een pad van uw geschiedenis en van uw identiteit verdwijnt. De welgeboren juffer Sophia Lucretia van Niesten, oud 91 jaar en 6 maanden, zijn er geweest de laatste van 19 volle broeders en zusters en de laatste van het geslacht van de naam van Niesten. Hegebeintem, een Liedsdorp in Noord-Friesland. Al meer dan 2000 jaar wijden er mensen op deze heegste terp van Friesland. Op die terp staat het tjerken van Hegebeintem. Het oudste deel daarvan dateert uit de 12e eeuw. Maar de tjerken is grutter maken in lettere eeuwen en er is een zadeldaktoer bijbouwd. De tjerken hangt vol mooi rouwborden van adellijke families en rieke groenbezitters. Veel van die Friese dorpskerken zijn zo rond 1200 gesticht door grondbezitters. Als je een kerk wilde stichten, dan moest je namelijk daar hoeveelheid grond, in het algemeen zo 2 boerderijen, bij voor beschikbaar stellen. 1 om met de opbrengst, de pacht daarvan, het kerkgebouw in stand te houden. En 1 om de pastoor levensonderhoud te geven. En de bisschop van Utrecht, die hier het kerkelijk hoofd was, die gaf dus toestemming om een kerk te bouwen als je daar voldoende grond bij deed. Die rouwborden zijn herinneringen aan de personen die hier begraven zijn en die in dit geval allemaal afkomstig waren van de staten hier vlakbij de kerk Harsta-Staten. De voornaamste familie die daar woonde was de familie van Niesten. En 10 van de rouwborden hier zijn ook van hun afkomstig. En dat werd eerst bij de begrafenisstoet voor de stoet uitgedragen. Dan werd het een jaar lang opgehangen aan het huis van de overledene, zodat je kon zien dat daar gerouwd werd. En dan werd het in de kerk aangebracht. Dat kon soms vrij eenvoudig zijn, zoals daar bijvoorbeeld. Maar dat kon ook een hele drukke vorm krijgen met allerlei rouwsymbolen. Dus daarboven zie je bijvoorbeeld zeisen aangegeven. Hieronder zijn ook doodsbeenderen en dergelijke te zien. En dat werd op allerlei manieren uitgewerkt, zoals de rouwborden die aan die kant hangen. Waar gaan we nu naartoe? We gaan naar het dorp Ter Itzert. We gaan nu naar de vergadering van de plaatselijke commissie. We vergaderen sinds het opleveren van die kerk, nu een paar maanden terug, vergaderen we in de toren van de kerk. En het dorp heet Ter Itzert en uw naam is Itzerda. Hoe zit dat? Het verhaal zoals ik het ken is dat de naam Itzerda ontleend is aan het dorp. En dat heeft te maken met het feit dat rond 1500 een van mijn voorouders werd benoemd tot grietman van Weststellingwerf. Met als basis toen Ter Itzert. En die heeft toen de naam aangenomen Itzerda. Ter Itzert is nu vlakbij. En we komen zo meteen langs de plek waar vroeger de stins heeft gestaan. Die is uiteindelijk definitief afgebrand. Ik dacht
midden 19e eeuw, 1850. En daar staat dus nu een hele grote boerderij. En die heet overigens nog steeds Stins. Een soort kerken in Friesland binnen er komen toch adellijke families. Maar ook de kerken interieurs waren vaak financieren door de adel. Zoals in Hegebainten bij de kansel. Maar handsnierden versierings uit de 18e eeuw. En de dubbele herenbank uit de 17e eeuw. Maar een opzetstuk uit 1762. Speciaal maken van de familie de Schepper Koehoorn van Scheltinga. Er staat hier één echte herenbank in de kerk. Die staat op een ongebruikelijke plaats. Want normaal is dat de herenbank tegenover de preekstoel staat. Misschien is dat hier gedaan, dat weet ik niet zeker, omdat het een vrij vooruitstekende bank is. En het een heel klein kerkje is en er eigenlijk nauwelijks ruimte was om die bank daar neer te zetten. Maar er stond vaak ook een herenbank hier, maar dat was dan van de tweede of derde familie in het dorp. De familie van Niesten was dus de familie die hier eigenlijk zijn stempel op dit kerkje heeft gedrukt. Er is bijna nergens een kerk waar zo sterk door de familie van de Staten, door al die rouwborden, het stempel hierop gedrukt is. En wat dat betreft is het iets heel bijzonders. Daar zie je boven het wapen twee takken uitsteken, rechts een eikentak en links een lauriertak. En als je hier kijkt, dan zie je dat ook. Maar die zijn aan de bovenkant allebei afgesneden en daarmee laat je zien dat het geslacht is uitgestorven. Hanzo Itzerda is een nakomeling van de adellijke familie die destijds een wichtige rol speelde in het dorp Ter Itzert en in het kerken van het dorp. De kerk is gebouwd in de 15e eeuw. De Joedaanse toer, een dakruter, is pas in 1903 onder de kerk gebouwd. In de kerken vallen vooral de beeldhouwde graafmonumenten onder moren op, epitafen van het geslacht van Itzerda. Dat zijn 3 grafborden van 3 generaties Itzerda. Dat is de oudste. Die leefde van 1500 tot 1552. Dat was een spannende tijd. Dat is de tijd dat de Saksen hier probeerden de zaak te gaan overheersen. Zijn zoon Baarte, daar is deze epitaaf van. Dat is een man met een duidelijk bovenregionale betekenis. Die is eerste afgevaardigde van de Staten van Friesland en de Staten van Holland geweest. Zijn zoon is deze man, dat is Heiko. Heiko was weer Grietman van Weststellingwerf. Maar dat was hier dus eigenlijk de machtsbasis, die was hier. En die kerk, dat was eigenlijk toen de kerk waar die familie, denk ik, de rol had van sponsor en daar ook, laten we zeggen, de predikanten mochten aanwijzen. Een van die bijzondere dingen vind ik dat het is zo'n hele sobere kerk is. Veel soberder kan het eigenlijk niet. En dan, de balans tussen het gebouw en de epitafen is een interessant vraagstuk. Bij Snits luidt het dorpje Isbrechtem. Bekend omdat hier nog een van de zeldzame statenbewaarbleuren is. De Epema-staten uit sectie 24. De 19e eeuwse kerken van Isbrechtem, Jonken Epema-staten, staat op hetzelfde plak als zijn voorganger uit 1964. Het meest opvallend in de kerk is het graafmonument uit sectie 96 voor de eerste bewoner van de Epema-staten, Jonker Duco Martena van Burmania. Wat hier te zien is een heel bijzonder monument. De gordijnen die worden aan weerskanten opgetrokken. Het is als het ware een soort theatrale verbeelding. En daar in het midden dat schild, die cartouche, en daar staan de namen op van de 2 aanzienlijke personen die hier begraven zijn. Duco Martena en
Eduarda Lucia van Meckema. En daarnaast zien we rouwborden van 2 latere bewoners, Rengers en Van Welderen. En die vormen hier een heel mooi beeld van de manier waarop men gewoon was om in de kerk de herinnering aan zijn voorgeslacht te vertonen. Dit is de oorspronkelijke herenbank van Epema, zoals die vanaf 1695 hier in de kerk gestaan heeft. Het is een typisch voorbeeld van een bank zoals je die in Friesland veel tegenkwam. De vraag is natuurlijk, waarom waren er 2 banken? Het was in latere tijden in elk geval zo dat de achterste bank door de bewoners van het slot werd gebruikt en dat de voorste bank de bank van het personeel was. En dat heb ik zelf als jongetje hier ook nog meegemaakt. Als we daar tegenover zaten, dan zaten meneer en mevrouw Rengers in de achterste bank en Hieltje en Brechtje, de knecht en zijn vrouw, die zaten in de voorste bank. Maar het is de vraag of dat in de 17e eeuw niet zo was dat de mannen in de achterste bank zaten en de vrouwen in de voorste bank. En wat hier heel aardig is, en wat eigenlijk heel weinig voorkomt, is dat hier een aparte deur aanwezig is. Die is in de tijd toen de kerk gebouwd werd, gemaakt voor de bewoners van de Staten. Die konden door deze deur rechtstreeks naar Epema toelopen. In het jaar 1789 breekt in Frankrijk de revolutie uit. 6 jaar later, in 1794, valt het Franse leger Rusland in. De Franse idealen van vrijheid, gelijkheid en boerenschap sloegen daardoor ook oer op de Friese bevolking. Dat was het begin van het eind van de macht en de invloed van de adel. Bij de Franse revolutie ging het allemaal om vrijheid, gelijkheid en broederschap. Dat werd heel sterk onderstreept en alle bijzondere voorrechten die men had, die telden niet meer mee. Dus alles wat daaraan herinnerde moest ook verdwijnen en daardoor zijn bijvoorbeeld ook de meeste rouwborden uit de kerken verdwenen omdat die daar niet meer in pasten. Wapens op de grafzerken werden afgehakt omdat die niet meer pasten bij een tijd waar iedereen gelijk was. Maar je kunt ook zien dat na 1813 een heleboel van de oude tijd weer terugkwam. Ja, nou, eens kijken wat het wordt vanmiddag, hè? Ja. Ik hoop dat ze er wel zijn. Goedemiddag weer. Hey, Daar waren we weer. dag even. De familie Itzeda is al generaties verlien uit Friesland weggeen. Maar zo'n enkele jaren is Hanzo Itzeda toch weer belutsenrekker bij de Tjerken van Ter Itzet. Hij zit nu in de plaatselijke commissie van de Stichting Oude Friese Tjerken. Die beziek je een nieuwe bestemming van de Tjerken te vinden. Daarbij denken ze aan concerten, het broeken van Tjerken als trouwlocatie, maar vooral het broeken van de Tjerken als centrum voor educatie over de geschiedenis van de omjouwing. Voordat u gevraagd werd voor die plaatselijke commissie, wist u toen van het bestaan van Ter Itzert? De naam Ter Itzert kende ik wel en ik wist ook wel dat het in de buurt was van Oldeholt-Paden en Oldeholt-Wolde, maar daar hield het eigenlijk een beetje mee op. Geleidelijk aan is dat veel meer gaan leven, maar op die eerste keer moest je zich voorstellen dat die kerk hier totaal onderkomen was. Het was van binnen gewoon een ramp. Er stonden bij wijze van spreken oude oliedrums en een afgeschreven maaimachine hier binnen. Nou ja, het was niet een plek waar je heel makkelijk je mee kon identificeren. Dus ik moet eerlijk zeggen dat dat beeld van dat die voorouders van mij hier dus echt geleefd en geacteerd hebben, dat is pas geleidelijk aan ontstaan. Ook omdat de mensen hier ter plaatse daar veel meer van af wisten dan ik. Nu pas komt het eigenlijk ook een beetje tot leven. Dus allerlei details waardoor je werkelijk een beetje gevoel krijgt bij wat er toen in die tijd speelde. Die kende ik niet. Dus het komt nu eigenlijk pas een beetje tot leven. De invloed van de adel bleef ongeveer 1880 nog groot op het platteland. Maar stadig was de rol van de adel oernaam door de rijke herenboeren.
ook in de tjerken en tjerkenbesturen. Onder de tjerkentjens wie wel duidelijk zichtbaar waar het belangrijk wie en waar net. De herenboeren zitten op de beste plakken. De arme boerenarbeiders moesten plak nemen achter in het tjerken. In die tijd was het natuurlijk zo dat de armenzorg hoofdzakelijk door de kerk gedaan werd. En dan speciaal door de diaconie, de diakenen. En die kregen hun geld uit collecten, uit legaten, uit allerlei schenkingen en dergelijke. Maar daar stond dan wel tegenover dat men dan wel geacht werd om ook naar de kerk te gaan. Er waren zelfs plaatsen waar de armen speciale plaatsen vooraan had, dat je maar goed kon zien hoe mooi het was dat die ondersteund werden. Sint-Wurg helpt de diaconij nog heel tijd mensen in nood en beziek de diakenen, zieken en ouderen. De laatste decennia jocht ze een soort kerken haar ook helpen om tredde wraadland en rampgebieden. Hé, meisjes. Een soort kerken hebben daarvoor een aparte commissie, de ZWO-commissie, zending, vrouwdiaconaat en ontwikkelingshulp. Ik heb jaren in de ZWO gezeten en toen ik erin kwam, toen dacht ik van nou, ik wil ook iets nieuws meebrengen. Ook iets dat ik denk van nou, dat is iets wat we misschien kunnen opzetten. We zijn begonnen met een aardappelproject. Met biddag geven we dan een podappel mee aan de gemeenteleden. En met dankdag halen we de oogst weer binnen. Nou, eigenlijk is het zo dat je dus met biddag vraag je om een zegen, hè, voor datgene wat gaat groeien. Je vraagt aan God van alsjeblieft zorg dat het een goede oogst wordt. Nou, dan is er ook niks mis om de oogst ook te delen met degenen die het ook hardst nodig hebben. Nou, de bedoeling is dus dat je dus die opbrengst weer meeneemt naar de kerk. En de ZWO heeft als doel gemaakt dat we de voedselbank dus laten delen in de opbrengst. Eigenlijk was het idee alleen al omdat mensen dus bewust zijn van om een zegen vragen hoort ook het delen van je dankbaarheid. Waar gaan we nu naartoe? We gaan naar Henk Dijkstra. Henk Dijkstra is voorzitter van de diaconie. En Henk die heeft ook een hele grote moestuin en die heeft met biddag heeft hij ook een aantal podappelen meegekregen. Dus ik wou wel eens even bij hem gaan kijken hoe dat ervoor staat. Hoe de eind van de 19e eeuw barstte de grote landbouwcrisis uit. De rijke boeren verleren een groot pad van haar vermogen en een pad van haar macht, ook in de kerken. Een soort arbeiders doorden nog oude keren van de liberale opvattings van een protte herenboeren. Ze stapten uit de hervormde kerken en sleet naar roen bij de nieuwe gereformeerde kerken. Die nieuwe gereformeerde gemeenten waren over het algemeen net zo rijk. Maar bijenoorschraben, dubbeltjes en sinten konden ze toch eenvoudige eigen kerken bouwen. In enkele gereformeerde gemeenten konden ze haar grotere kerkengebouwen permitteren. De eerste kerken in Kolm is daar een voorbeeld van. Hier had je oorspronkelijk een veel kleinere kerk, een houten kerk zelfs. En deze kerk is hier neergezet in 1925. En dan moet je natuurlijk denken dat Kolm nou niet bepaald een klein dorp was, maar een van de grootste dorpen in Friesland. Dat ja, bijna de status stad gehad heeft in het verleden. Waar bovendien, zoals hier in het noorden en noordoosten van de provincie meer, een zeer groot aantal gereformeerden woonden, meer dan de helft of ongeveer de helft van de bevolking. Dus er was een enorm draagvlak om een nieuwe kerk te gaan bouwen. En het is een kerk die vooral opvalt door zijn architectuur en voor die tijd ja, een hele moderne architectuur en voor een kerk, en zeker voor een gereformeerde kerk in die tijd, een hele gewaagde architectuur eigenlijk. Dat zie je nog beter aan de binnenkant dan aan de buitenkant. Maar aan de buitenkant valt ook op de heel evenwichtige manier waarop het is opgebouwd. Met hele duidelijke verwijzingen naar de stijl van de Amsterdamse school, die in de jaren 20 in ons land erg belangrijk was. Goedemorgen Henk. Ah, Bert, jij hier? Ja, daar staat er maar goed voor niet. Ja. Ondanks de droge periode van de laatste tijd is het aardig gelukt. En je bent al bezig met een drooien zie ik. Die zijn nu klaar. Die zijn Ja. half april heb ik de poters gezet en nu ongeveer 13 weken later dan kan ik ze oogsten. Bert,
Hoe is de animo onder de gemeenteleden? De laatste keer hadden we 350 aardappelen. En nou, die zijn allemaal opgegaan. En je ziet het, Henk die heeft een aantal verbouwd. En zo zijn er hier veel meer waarschijnlijk op deze tuin. En er zijn mensen geweest die hebben ze ook in de gemeentetuin gezet zelfs. Ja. Dus er stond dan een bordje bij, hier niet schoffelen. Of gemeenteleden die gaan aan mij nog wel eens mee naar de tuin toe. Ja. Want thuis hebben we toch geen plaats. Waarom doe je mee aan dit project? Nou, omdat het me wel aanspreekt. Echt, ja. Ik vind ook van die voedselbanken ook, ik vind het heel goed, ja. Echt, ja. Welk gedeelte is kerkaardappel? Die staan daar 2 stammen op de buitenkant van het pad daar. En hoe doen ze het? Ik kan het niet zeggen nog. Dus het lijkt wel goed op het moment aan de stam te zien. Maar hoe de opbrengst is, dat is altijd afwachten. Afgelopen jaar was het, nou ik moest 2 keer rijden en mijn auto kan 1150 kilo. Ik moest wel 2 keer rijden, dus er zijn maar iets van 1500 kilo aan producten. Ja, ja. Dat is best wel veel, hè? Ja. Dus, nou, dat kon ik wel zien toen met die dankstond in de hal van Parijs. Ja, Henk als koster die had daar een boel werk van. Hè? Die moest er maar stapelen eerst van, waar moet ik het kwijt? Hè? Dus, maar dat... Nee, dat was, komt dit jaar weer goed, dacht ik. Dit jaar komt het ook weer goed. Dat gaat altijd goed komen. Ja. Abraham Kuyper, voorman van de Gereformeerden, beschreef in 1911 een aantal uitgangspunten wat gereformeerde kerken over voldwaamassen. Een gereformeerde kerken moest vooral weerdig wezen, zonder volle versierings. De kerken moesten vergaander en gehoorzeel wezen, waarin de jogen elkaar sjen en jaren konden. Die uitgangspunten binnen duidelijk waarom te vinden in de eerste kerken in Kolm. We zijn hier wel in een heel andere kerk dan in Hooggebeintem. Kerk uit 1924. En bovendien heel interessant omdat het een prachtig voorbeeld is van de kerkbouw zoals Abraham Kuyper zich dat voorstelde. Zijn uitgangspunt was dat het kerkgebouw een verzamelpunt moest zijn van de gemeente. Iedereen moest dus goed de predikant kunnen zien. Men moest goed elkaar kunnen zien. En een waaiervormige opstelling om een centraal punt, de kansel heen, dat was eigenlijk zijn ideaal. Het aardige van zo'n bankenplan is ook dat het iedereen ook weer een beetje gelijk maakt. Ja, dat is inderdaad zo. Ja. In principe zijn hier natuurlijk niet, zoals in de oude middeleeuwse dorpskerken, herenbanken en dergelijke. Het zijn allemaal dezelfde soort plaatsen. In principe wordt hier heel duidelijk een, laten we zeggen, een democratisch ideaal weergegeven.